Een hele goede dag, lieve kijkers. Welkom op mijn kanaal veganlounge.nl. Nou, vandaag ga ik een 2-daagse krachtige ontgiftingsthee met jullie delen die hardnekkige buikvet doet afbreken en verbranden en die gifstoffen van jouw lichaam wegspoelen. Drink deze thee 2 dagen achter elkaar op een nuchtere maag en je zult daarna meteen naar het toilet rennen en gifstoffen uit jouw systeem wegspoelen. Het eerste en allerbelangrijkste ingrediënt is appelazijn. Nou, appelazijn met de moeder valt als het ware hardnekkige buikvetten aan. Het helpt ook om jouw eetlust te verminderen. Nou, in deze video zal ik jou ook de rest van de ingrediënten van deze geweldige, krachtige thee laten zien. Stay tuned. Abonneer op veganlounge.nl. Ingrediënten 2-daagse intense hardnekkige vetverbrandingsthee. 1 limoen, 1 sinaasappel, 2 eetlepels geraspte gemberwortel, 2 eetlepels appelazijn met de moeder en 2 koppen gekookte water. De tweede zeer belangrijke ingrediënt is limoen. Voor een intense ontgifting van jouw lichaam en lever is limoen onmisbaar. Limoen is veel intenser dan citroen, maar je mag uiteraard ook citroen gebruiken in dit recept, omdat het ook supergoed is voor vetverbranding en ontgifting van jouw lichaam. In limoen of citroen zitten ook boordevol vitamine C en help je jouw spijsvertering op gang. Gifstoffen gaan zo veilig uit jouw lichaam en systeem. Limoen bevat veel goede zuren, net zoals citroen. Door de mineralen werken de limoenen alkaliserend in jouw lichaam. Dit betekent dat ze je helpen je pH-waarde weer neutraal te krijgen. Dit heeft te maken met de zuurbees in jouw lichaam. Ook verlaagt limoen cholesterol door slechte vetten weg te spoelen. Opgeblazen buik en opgeblazen gevoel wordt minder en verdwijnt wanneer je limoen of citroen dagelijks consumeert met lauwwarm water. Voor een lekkere en zoete smaak pers ik 1 hele sinaasappel. Ik gebruik geen andere zoetstoffen voor deze thee. Naast het feit dat sinaasappel lekker zoet is, bevat het ook zuren die ook super goed zijn voor jouw spijsvertering en metabolisme. Een moeilijke stoelgang gaat ook veel gemakkelijker door sinaasappel. De combinatie van de zuren van limoensap en sinaasappelsap versterken ook nog extra de vetverbranding van hardnekkige buikvet en vetverbranding van andere hardnekkige vetten op moeilijke plekken op het lichaam, zoals bovenarmen en bovenbenen. De vierde zeer belangrijke ingrediënt is gember. Nou, gember kan helpen bij het afvallen of afslanken. Gember bevat verbindingen die shoga-oils en ginger-oils worden genoemd. Deze 2 verbindingen stimuleren biologische activiteiten wanneer ze worden geconsumeerd. De antioxiderende eigenschappen van gember bestrijden de vrije radicalen en voorkomen zo ontstekingen. Een kleine studie wees uit dat mensen die gember consumeerden langer vol bleven in vergelijking met degenen die dat niet deden. Gember heeft ook een significant effect op de verhouding tussen heup en taille. Gingerols in gember stabiliseren ook de bloedsuikerspiegel. Was je gember grondig, schil je gember en rasp het fijn. Meet ongeveer 2 eetlepels voor de thee voor 2 dagjes.
Doe de geraspte gember in heet water en laat het ongeveer 10 minuten in zitten. Tegelijkertijd zal de thee ook een beetje afkoelen. Want daarna voeg je 2 eetlepels appelazijn, en de geperste limoen en de sinaasappel. Doe de thee in een glazen theepot of gewone theepot of grote glazen pot, zoals een jar die je gemakkelijk kunt sluiten met een deksel. Schenk 1 kop thee in een theekopje voor 1 ochtend en bewaar het tweede kopje in de koelkast voor de volgende ochtend. Drink deze thee nogmaals op een nuchtere maag. Smaakt echt super lekker. De sinaasappelsap neutraliseert de zure smaak van appelazijn. Het is licht pittig door de gember en super verwarmend. Maak deze thee dagelijks wanneer je echt heel veel kilo's kwijt wilt raken en superveel buikvet wilt verbranden. Goed, vind je deze video leuk en informatief? Geef dan een duimpje omhoog. Deel deze video met jouw vrienden, familie en kennissen natuurlijk. En ben je nog geen abonnee? Abonneer je dan op veganlounge.nl voor nog meer informatieve video's. En dan wens ik je een hele mooie dag en tot de volgende video. Dag! Abonneer op veganlounge.nl